Een hennepplantage die verwacht ze in een loods of op een zolder. Maar in Hoensbroek hebben ze wel een hele opvallende plaats gevonden om een hennepkwekerie in te bouwen, namelijk in een aantal zeecontainers. Zondagmiddag ontdekte de politie deze constructie in een loods in Hoensbroek. De hennepkwekerie is zo te goed verstopt in een aantal vrachtwagens en containers. We staan hier in Hoensbroek op de Handelstraat. Daar hebben we gisteren naar aanleiding van een melding van rook, mogelijke brand, een hele bijzondere vondst gedaan. Namelijk meerdere vrachtwagenopleggers en ook zeecontainers ingericht als hennepkwekerij aangetroffen. We hebben 4 zeecontainers aangetroffen, professioneel ingericht. We schatten zo ongeveer 250 planten, een eerste ruwe schatting per container. En daarnaast 5 vrachtwagenopleggers. Dat zullen ongeveer 500 planten makkelijk zijn. Ja, we troffen geen brand aan, maar wel heel veel hennep. Ja, en op dit moment is het onderzoek in volle gang. Het basisteam samen met het team Ondermijning Limburg is er volop mee bezig. Ja, en uiteraard hopen we zo snel mogelijk te komen tot degenen die hiervoor verantwoordelijk zijn. De loods was verhuurd. Ja, we willen graag weten natuurlijk aan wie, met welk doel. En we willen heel graag weten wie er verantwoordelijk is voor deze inrichting. Ja, op dit moment zijn collega's van de forensische opsporing bezig met technisch onderzoek in de loods. Ze zullen uiteraard alles goed onder de loep nemen. Aansluitend zullen we starten met het ontruimen van alle planten en de apparatuur. En we zullen nog enige tijd bezig zijn ook met onderzoek elders in de loods om te kijken of we wellicht nog zaken kunnen vinden die belangrijk zijn voor het onderzoek.